Bobby de Heijs, slash de Pim Koning. Ik ga naar Amerika, bitch. Ho, ik heb honger zwak. Ho, leuke. Ik heb om in celebrity shit. Bitch neuken. Ik heb om in dingen gedaan, vriend. Ik neuk bitches. Ik ga met mijn manager, mijn mortie, Raoul. Check hoe ik een ster word, nigga. Robbie goes to Hollywood. Vorige keer in Robbie goes to Hollywood. Kijk, weet je, het is sinds dat ik uit Hollywood kom, mensen weten gelijk dat ik nu ster ben, weet je. Ik ben nu bij BNN en zo. Je weet toch, in mijn bar sessie. Het? Waar is Raoul? Zo, al lang is ster nu. Spit hem eruit, hè? Spit hem! Wat doe je hier? Wat zit je te doen? Je weet toch. Laat me gewoon jonker draaien, je weet toch. Ik word in mijn leven word ik nooit met rust gelaten door rappers. En hij is groot. Hij is een hele grote factor in dat hele ding gewoon. Dus ja, hij is wel een pain in the ass ofzo. Ja, weet je, het is. Ik wist altijd dat ik sterker word, weet je. Maar je weet dat sommige mensen begrijpen gewoon niet dat als je hem wegdrukt gewoon. Ik heb die man gewoon 3 keer gezegd van bel me niet gewoon, maar. Rotjoch zit mij niet met dissen, weet je. Want Rotjoch dacht eerst misschien dat hij zag het nog niet. Maar uiteindelijk zag hij het. Ik ging hem gewoon props geven, maar het was eigenlijk niet. We menen daar natuurlijk geen flikken van, dat begrijp je ook wel. Je weet toch, maar als iemand zegt van hé, hey, kom snel in beeld, ik geef je 2 barkie. Hij probeerde in aanmerking te komen mee te doen bij de Next MC, de talentenshow van 101 TV. Ja, hun hadden me niet door de inschrijving gelaten. Omdat het was misschien niet. Het was door die cameraman. Wow, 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 wow. Hoi, wat de fuck doe je hier? Wow, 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 wow. Hey, beter play op uit speak. Als ik op straat loop, komen gelijk chicks naar me toe van. Hey, je bent van die serie van televisie. Chicks willen om me ballen als ik in de club ben. Iedereen ging me toevoegen op mijn huis. Ik had zelfs een mailtje van huis dat te veel mensen mij wilden toevoegen. Hij heeft op Facebook genomen. Die man krabbelt me op mijn huis. Ik kom al jaren niet op mijn huisaccount. De keren dat ik er kom. Robbie. Wat ik verwacht van de 101 bar sessie is dat nog meer mensen gewoon weten wie ik ben. Dit is Rot Joch. Hij wist ook niet wie ik was. Ja, hij heeft wel een 101 sessie, weet je. Het kan wel wat worden. Ik weet, ja. Ik denk dat hij die. Ken je nog Herman van Idols? Nee, ik denk dat hij een beetje die. Ja. Onze Herman gaat worden, toch? Maar ik heb wel nog iets te zeggen tegen alle mensen die naar zijn 101 bars kijken. Ik zweer het, gooi gewoon een haatcomment eronder. Gewoon. Wees gewoon eerlijk, gewoon. Scheld die motherfucker gewoon uit. Als ik een 101 bar sessie doe, dan weet iedereen gelijk wie ik ben. Oké, ik ga eerlijk zeggen, sommige rappers die hier komen, die zijn al kaka. Ik heb het gewoon gezegd, ik zeg het gewoon. Maar bij Robbie is het gewoon gemeend, je mag het gewoon doen. We gaan naar 101 bar sessie, spit sessie. Ik ga spitten, vriend. Ik wil gewoon die sessie zo snel mogelijk achter de rug hebben, doe je ding, man. Ja, oké. Robbie slash de Heijs slash de Pim Koning, weet je. Haha, en Raoul, gelukkig bitch. Het is je ma. Nee, ik wil je rondje. Het is je nikwa. I'm a nigga, cause I'm shining like a nigga. Come on, nigga, hey, what you hey, gonna hey, do? Hey, luister even. Mijn moeder toch? So. Hey, so. Robbie goes to Hollywood. Vooral een vliegtuig terug was het om en nights. Ik wist op dat moment dat ik het had gemaakt.